De laatste training van Paul Kwaster bij Almere City FC zit erop. Het contract van de linkervleugelverdediger wordt niet verlengd en dus ligt de toekomst van de Almeerder elders. En dat is toch even anders dan anders thuiskomen voor de 32-jarige verdediger. Ja, dat is natuurlijk wel ook eventjes emotioneel. Zeker als je na de training afscheid neemt van de jongens. Gelukkig gaan we nog wel morgen op vakantie naar Mallorca, dus daar kom ik ze allemaal nog goed tegen. Dus dan kunnen we nog even goed afscheid nemen. Maar ja, het was gelukkig ook een leuke training, dus ja, dat is wel ja, toch wel sneu ook. Maar goed, zo is het voetbal en het leven gaat door en komen weer andere kansen. Hey daar, hey Moppie. Tijdens een gesprek met trainer Jack de Gier werd duidelijk dat er voor Kwaster bij Almere City FC geen toekomst meer was. Daarin zei hij gewoon van ja, het ligt niet aan jouw kwaliteit, want een goede paal die stel ik ten alle tijde op. Alleen ja, ze houden tegenwoordig alles bij. Via kastjes kan je precies zien hoeveel training je hebt gevolgd en zo. En ja, hij zegt ja, je hebt volgens mij 55% getraind. Dus ja, het is bij jou, in jouw geval is het gewoon puur de fitheid die jou dit seizoen in de steek heeft gelaten. De 32-jarige linkspoot stond 3 seizoenen bij City onder contract. In de komende maand hoopt hij duidelijk te krijgen waar zijn nieuwe sportieve toekomst ligt. Ik weet niet of ik in het profcircuit blijf. Ik heb hier en daar wat contact met clubs en dat zijn ook gewoon profclubs nog steeds. Maar goed, ik moet kijken waar... Wat voor mij de beste keuze is, een club die nu nog bij mijn ambitie past. Ja, dus daar moet ik eventjes goed over nadenken en een goede beslissing daarin maken of ik het profvoetbal in doorga of misschien wel de amateurwereld in. Aan stoppen met voetballen denkt Kwaster dus sowieso nog niet. Hij voelt zich nog fit genoeg om nog een paar jaar door te gaan. Ja, ik ben 32, je zou het misschien niet zeggen, maar nee, ik voel me in principe echt topfit. En ja, als het aan mij ligt, wil ik nog zeker wel 5 jaar doorvoetballen.